Wie rolt de lekkerste sushis van Nederland? Deze weken gaat de Japanse topchef meneer Oshima samen met culinair columnist Johan Roekaert op zoek naar de beste amateur sushikok van 2015. ようこそ. それではこれから始めます. しかし 残念ながら 1人 脱落いたします. Dit keer gaan jullie sashimi snijden, want dat is een techniek apart. En we gaan het sushi rollen even een niveautje hoger trekken. Jullie gaan een inside-out roll voor ons maken. Maar het is natuurlijk vandaag Koningsdag, dus jullie hebben iets leuks meegenomen. Het thema is oranje, dus wij willen graag ook verrast worden in de presentatie vandaag. Dit is Beatrix Joker.私がオランダに来た時は日本料理、日本レストランがなかった時代です。そして40何年間日本料理、日本レストランで働いて日本料理をオランダでヨーロッパで広げたということで、ベアトリック女王から日本料理、食の文化を広げたと。それがオランダと日本の交流につながったということです。 Een half uur voor deze opdracht, dat is kort. Ries, Wendy, jullie hebben echt iets goed te maken nu. Maar dat betekent niet dat de anderen rustig aan kunnen doen. Want als jullie het nu verpesten, kun je ook gewoon naar huis. Oké. Yes. Okay. Sore wa, hajimete kudasai. Oké. De opdracht vond ik lastig, omdat ik niet 1, 2, 3 wist wat ik erin ging doen. Het was wat hectischer, want we kregen bewust wat korter de tijd. Zodat we net wat, ja, wat sneller en wat minder relaxed aan het werk konden. Ik dacht, oh, een inside-out roll, dat kan ik. Sashimi snijden op zich kan ik dat wel, maar het ontvellen, dat is wel een vak apart. Ik koop zelf al het ontvelde zalm, dus dan wordt dat wel lastiger. Lidie is een bevlogen thuiskok. Ze woont met haar gezin in het Brabantse Zonnebreugel. Ze zorgt ervoor dat in huizen van Den Broek regelmatig sushi op tafel staat. Doe je dit nu vaak? Regelmatig. Ik denk dat het zo, nou, in ieder geval wel 1 keer in de maand. Dan komen er een paar bevriende echtparen. Dan gaan, meestal is het zo dat de dames dan hier in de keuken sushi staan te knutselen. De mama alvast een drankje nuttigen. Bent u degene die altijd kookt thuis? Ja, eigenlijk wel. Ja. Hoe lang zijn jullie al samen? Vanaf 1983, dus inmiddels 32 jaar. En ik denk dat je dat op 2 handen kunt tellen, de keren dat hij kookt. En met de WK bijvoorbeeld, als ze dan, ja, als bijvoorbeeld Rusland speelt, als ze dan een Russisch gerecht maakt, Mexico, Mexicaans gerecht. Dan, ja, eigenlijk bij iedere wedstrijd die we op het WK hebben gekeken, ja, dan een typisch gerecht van. Ja, van het land, zeg maar, van de tegenstander. Ik heb vroeger altijd passie voor paarden gehad. En als je dan merkt dat je dochter ook helemaal een paardenmeisje wordt, dan is het heel leuk als je aan die wens en aan die droom van een eigen paard kan voldoen, natuurlijk. Heeft u nog wel tijd voor andere hobby's? Nou, weinig. Op dit moment is het dan sushi maken. Maar ja, iedereen met een pony of een paard, die weet eigenlijk hoeveel tijd erin gaat zitten. En dat je dan heel erg weinig tijd overhoudt voor andere dingen. Wat, kan je koek scheppen? Ja. Het snijden van sashimi blijkt toch moeilijker dan men dacht. Wendy hoopt dat concurrent Paul wel een handje kan helpen. Paul is mijn steun en toeverlaat. Want er zit een leuke combi in, want ik geef hem weer de dingen die hij nodig heeft. Dus het is in balans. Je moet die nerfjes mooi kunnen zien, in ieder geval. Ja, dan kan je hem toch gewoon recht afsnijden, hè? Of ga je hem schuin afsnijden? Ja. Ja. Gaan die alles verklappen nu? Ik heb Wendy al heel vaak geholpen, maar ze moet ook een keer op eigen benen staan. Even kijken. Ja, toen ik hem eens omdraaide en ik zag die huid eraan, toen flitste door mijn hoofd. Bakken? Branden? Het moet eraf? Hoe? Ze had geen idee. Ze had totale blanco. Dus toen dacht ik, nou, ik help er een klein beetje. Wat is er, Wendy? Ik heb het nog nooit gedaan. Wat heb je nog nooit gedaan? Nooit professioneel sashimi gesneden. Draai hem eens om. Dat ga je als eerste doen. En haal het plastic eronder. Ja, dat gaat sowieso. Meer zet ik niet. Oké, dankjewel.
Zo, Ries. Ja, nu moet het gebeuren. Wat is je gemoedstoestand? Omdat de vorige ronde niet zo goed was gegaan, probeer je natuurlijk nu extra je best te doen. Is je reis nu wel goed? Ik denk dat mijn reis nu weer iets te hard is, maar... De opdracht van vandaag heeft een oranje tintje, want de sushi moet een koninklijke uitstraling krijgen. Erik, wat wordt je Koningsdag elementje? Een mooie roze strik en een kroontje. Dat is een geboortebordje ter herinnering aan de geboorte van koningin Beatrix. Ze is in de tijd uitgegeven in 1938 en zo lang staat het ook al in de kast. Het is nog nooit gebruikt, dus bij deze de eerste keer. Yoshiesuka, minasan, ato 3 pun desu yo. 3 pun. 3 minuten. Voel je de spanning? Ja, nu meer dan net. Ja, ik laat hem zo. Ja? Prima, ja. Het is een biertje voor de juryleden. En aangezien ik zelf bier brouw, vond ik het gepast om dat op deze Koninginnedag, Koningsdag, toch op zijn minst een biertje verdiende. Nou, ik heb koning Willem-Alexander de hond van man met hond uit laten laten, dus... Een biertje. Shūryō desu yo! Owari desu! Shūryō shite kudasai! Ja, ik heb er wel vertrouwen in, ja, zeker. Ja, je weet het niet. Ik weet niet hoe het gaat lopen. Het is afwachten. Ja, ik ben er wel voor gegaan. Ondanks dus inderdaad alle blackouts en het jurycommentaar. Ben ik wel doorgegaan. En ja, ik zou het leuk vinden als ik naar de volgende ronde door kan. Wie gaat er naar huis? Kijk morgen weer.